Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers. Het is wereldberoemd, de Edammer kaas. En deze kaas wordt hier in het plaatsje Marum in het noorden van Nederland bij Friesland Campina gemaakt. Friesland Campina, 24.000 werknemers in 38 landen. Ik ben Baram Sadeghi, de presentator, en met een aantal vragen van nieuwkomers ga ik op pad over werken in Nederland. En vandaag bij deze kaasfabriek heb ik afgesproken met een aantal medewerkers van Friesland Campina. Hallo, goeiedag. En goedemorgen, je bent vast Floor. Ja, ik ben Floor de Vries, plantmanager van de locatie Marum. En wat kan ik vandaag allemaal hier zien? Daar wil ik je graag meer over vertellen. Laten we dat even samen bespreken in het kantoor. Prima. Vertel eens, wat doen jullie hier op dit kantoor? Nou, allereerst welkom op mijn kantoor. En wat gebeurt hier? Ja, samen met het team zijn wij eindverantwoordelijk voor deze locatie en zorgen ervoor dat rondom productie alles geregeld is. Hebben jullie ook ervaring met andere culturen binnen Friesland Campina? Binnen onze fabriek hier in Marum hebben wij zo nu en dan nieuwe mensen uit andere culturen. We hebben wel op andere verpakkingslocaties met name, daar werken heel veel mensen met verschillende culturen. Dus het is wel verschillend per fabriek. En gaat het dan goed met de nieuwkomerscultuur en de Hollandse cultuur? Als je kijkt hier naar de fabriek, dan botst het tussen de Friese en Groningers ook wel eens. En dat heb je ook met culturen, buitenlandse culturen. Dus tuurlijk, het botst ook wel eens. Maar uiteindelijk is het denk ik juist ook een heel krachtig iets en gaat het ook juist heel vaak heel goed. Ik heb ook een vraag meegekregen van een nieuwkomer. Hallo, ik ben Fizo. Ik kom uit Sudan. Mijn vraag is, hoe weet ik waar werk voor mij is? Ja, goede vraag. Zeker zijn wij vaak op zoek naar nieuwe mensen. En die vacatures die zijn zowel voor lange termijn, korte termijn verschillend van aard wat dat betreft. En die kan je vaak vinden via onze algemene website. Daar staan ook stages op, dus zowel vaste vacatures als ook stages. Maar ook via uitzendbureaus kan je vaak vacatures vinden en zijn daar mogelijkheden om bij ons te komen werken. En ik vraag me af, wat kan je nog meer doen bij Friesland Campina? Ja, ik snap dat je daarin geïnteresseerd bent. Dus daarvoor wil ik je graag naar een van de collega's toesturen om wat meer daarover te weten te komen. En nu ben ik onderweg naar iemand die mij meer gaat vertellen over het proces van kaas maken. En goedemorgen, ik ben Baram Sadeghi, ik ben de presentator. Hallo, ik ben Hans Jacobs en ik werk bij Friesland Campina. En wat doe je hier precies, Hans? Ik ben hier allround operator. En dat betekent allround operator? Dat ik controleer dat de kaarsen goed in de pres komen en dat ze niet beschadigd zijn. En je werkt echt daadwerkelijk hierachter. Kan je me ook laten zien waar je werkt? Nee, vandaag kunnen we niet de fabriek in, om veiligheidsredenen mag dat niet. Maar wat kan je me wel laten zien? Ik kan je wel een paar kaarsen laten zien, die heb ik binnen staan en dan kun je zien wat we maken. Aha, ik zie allemaal verschillende kazen hier. Maar vertel eens, wat zie ik eigenlijk hier? Nou, dit is een van onze soorten kaas en het is Mimolet, staat er ook op. Wat voor kaas is dat? Ik ken het niet. Dit is er zit een kleurstof in en daarom maakt hij het zo oranje. Ja, nou heb ik een idee van de kazen die jullie hier maken. Hè? Vertel me eens, hoe ziet je dagelijkse routine uit? Wat doe je allemaal hier? Nou, ik begin 's morgens om 6 uur. 6 uur 's ochtends? Ja, en dan gaan we naar de afdeling, lossen we de andere groep af die 's nachts heeft gewerkt. Want er wordt hier gewoon 24/7 wordt gewerkt, gewoon de hele dag en nacht door. Ja, hè? dat klopt. Ja. Dus ook in verschillende teams, verschillende ploegen. Ja. Ja. En hoeveel mensen werken in zo'n ploeg ongeveer? 8 mensen werken in zo'n ploeg. Aha, dus je moet wel een beetje gezellig zijn, anders kan je niet met je collega's elke keer werken. Nee, maar we werken altijd in dezelfde ploeg, dus we kennen elkaar heel goed. Dus dat gaat heel goed met elkaar. We hebben een lolletje, een pleziertje, dus dat gaat... Ja. Ik heb een vraag van Adil. Ik ben Adil, uit Irak. Mijn vraag is het erg als ik te laat kom? Nou, het is niet zo erg als je te laat komt, maar je mist wel een stukje van de overdracht van de vorige ploeg. Dus dan moet je alles weer navragen wat er gebeuren moet. Ja, dus liever niet. Liever niet. Ben jij zelf wel eens te laat gekomen hier? Ik ben wel eens te laat gekomen, maar dat is op één hand te tellen. In hoeveel jaar? In 40 jaar. Oh, dus je bent heel stipt. Ja, ik ben heel stipt. Een andere vraag die ik heb meegekregen is, hoe groot zijn de doorgroeimogelijkheden hier bij dit bedrijf? Ja, dat is er wel. Als je bijvoorbeeld in het pakhuis begint, dan kun je nog kaasmaker worden of centrifugist. Wat? Ja, dat is in de voorfabriek en daar maken ze de melk klaar om kaas te maken.
Aha, dus je kan hier doorgroeien? Ja, dat klopt. Ik durf niet te vragen, maar ja, ik zie de hele dag kaas hier, hè? Mag ik een klein stukje kaas van je proeven? Ja, natuurlijk. Ik ga de kaas even door midden snijden. Wauw, dankjewel, dankjewel. Alsjeblieft. Het heeft wel een heel mooie, zachte nasmaak. Kan dat? Ja, dat klopt. Dank voor de gastvrijheid trouwens. Het is echt heel lekker. Geen dank, graag gedaan. Er zijn vele doorgroeimogelijkheden bij Friesland Campina. En één daarvan is bij het lab. Daar ga ik nu een kijkje nemen. Hallo. Hallo, Ik ben Baram. Wie ben jij en wat doe jij hier? ik ben Christian Oesai. Ik werk hier op het laboratorium bij Friesland Campina als QC-analyst. En wat betekent QC-analyst? QC staat voor Quality Control, kwaliteitscontrole. Ja. En wat controleer je zo al? We controleren bijvoorbeeld de kaas, de melk, maar ook bijvoorbeeld reinigingsvloeistoffen in de fabriek om de kwaliteit van onze producten te waarborgen. En hoe ben je hier eigenlijk beland? Ik heb een MBO 3-opleiding, allround laborant gevolgd en ik heb hier mijn eindstage gedaan en ook afgerond en daarna mocht ik hier blijven. Zijn er ook doorgroeimogelijkheden voor iemand zoals jij? Ja, die zijn er zeker. Als laborant kun je doorstromen naar een eerste laborant, een hoofdlaborant of misschien wel richting de technologie. Ja. En zou je dat ook willen eigenlijk? Ja, in de toekomst lijkt me dat best wel leuk. Ja. Dan moet je echt een kaasliefhebber zijn. Nee, dat hoeft niet. Ja. Ben jij het wel? Maar ik ben het wel, ja. Ah, je bent een kaaskop? Ja, zeker. Oh, oké, ja. Ik heb een vraag meegekregen van een nieuwkomer. En mijn vraag is, moet ik Nederlands spreken om bij jullie te werken? Ja, dat is wel handig om goed Nederlands te kunnen spreken. Het mailverkeer is in het Nederlands, de vergaderingen zijn in het Nederlands en de werkinstructies zijn ook in het Nederlands. Ja. Dus echt alles gaat in het Nederlands hier. Alles gaat hier in het Nederlands. Christian, hoe kan je een nieuwkomer uit Afghanistan, Irak, Pakistan, Ethiopië enthousiast maken om hier te komen werken? Ja, ben je nieuwsgierig naar wat er in de kaas zit en in de zuivel en hou je van het exacte werk, ja, dan moet je hier wezen. Mooi gezegd, dankjewel. Christian, Floor en Hans. Die 3 mensen hebben mij een goed beeld gegeven van de baanmogelijkheden bij Friesland Campina. En ik waarschuw jullie alvast, als je maar zelfs een klein beetje van kaas houdt, dan zit je hier goed. Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers.